is een mooie lapjeskat. Oh, een lapjespoesje. Oh, is lekker. Een lapjespoesje. Is wassen? Ja, ze is een lapjespoesje. Oh. Oh, kom gauw kijken, Mark. Dat is de eerste. Ja, lieverd, poesje. Oh, daar heb je de eerste. Een leuk, ik zei het al, hè, een lapjespoesje. Ik ben even aan de beurt. Oh, een lapjespoesje. Je bent net op tijd, Mark. Zeg maar, denk Mark bellen, ja toch? Oh. Heeft er nog meer? Ja. Die heeft er nog wel 2, 3. Ja, het gaat steeds wat makkelijker, maar... Het is toch nog snel gegaan dan. Wat zei je? Toch snel gegaan. Ja, inderdaad. 2 maanden. Ja. Nou ja, het is wel, ze heeft nu wel de tijd. Dat zei ik ook al tegen Arend. 1 mei is ze bevrucht. Oh. Ja, je kon gewoon zien, die tepels die stonden op barsten bijna. Laat mama maar eens even, nou, ze spint, hoor je dat? Daarnet hoorde ik haar spinnen, zo blij is ze met de baby. Oh, wat een lief klein babytje. Oh, pinkeltje. Goed gedaan. Wat is de volgende dan? Ja, die komt nog aan. Ze is nog met het navelstrengetje bezig, met deze. Oh, Pinky. Een heel mooi lief oranje blesje. Heb ik nog plek? Nou, je moet ook niet te veel met het licht schijnen, denk ik. Ja, zo zie je wel. Oh. Nou, gefeliciteerd, je bent opa. Oh, wat leuk, hè? Oh, we zijn een lief klein poesje. Oh, een echt een mooie lapjespoes. Oh, man. Oh, die is mooi. Ja. Ik zei het al tegen Arend, er komt vast een zwart-witte lapjeskat of zo uit. Oh. Echt een lapjespoes. Ja, dat is Poeske. Oh. Heb je hem nou? Oh, kijk eens, hij beweegt. Dat is die kleine lieverd. Oh, dat is een mooie poes. Ja. Oh, wat een mooie zeg. Ja, er komt er nog eentje. Dan moeten we weten dat. Ja. De navel zit er nog aan. Hoezo de navel? Ja, de navelstreng. Die bijt ze straks door midden. Ja, hij beweegt. Ja hoor. Ja, nog 1 keer en dan ligt hij. Toe maar. Ja, ja, ja. Oh, dit is een hele aparte. Een zwart-witte zou dit wel eens kunnen zijn. Die blijft van mij. Toe maar, lieverd. Toe. Gizmo junior. Gizmo de tweede. Toe maar. Ja, die begint al te... Oh, die begint meteen al pittig te zijn. Toe maar, lieverd. Toe maar. Oké, ook. Toe. Toe nog even. Verrouwen. Toe. Toe, lieve schat. Toe. Toe maar nog even persen. Ja, sorry popje, even aan de kant. Hé, ja. Toe, poesje. Ja, kom op. Kom op, kom op. Ja, daar is die. Nou, dat zou ook wel eens een rode kunnen zijn. Ook een rode. Ja. Pipi. Kom eens, kijk eens. Een broertje of een zusje erbij. Ja, een rode. Een rode bliksem erbij. Dezelfde pinkel. Oh, kleine pinkel. Oh, lieverd. Wie is een rode? Ja, lieverd, ik zie het. Rustig aan. Wie is een rode? Bliksem. Niet alleen maar rooien hoor, hé. Hey. Ja. Stil maar, lieverd. He? Allemaal rode katten, nou, dat is ook niet leuk. Ja, daar is ze. Weer een rooie. God almachtig. Ja, die is apart. Wet nee, met rood en... Ja. Die is apart. Dat is allemaal rooien. Ik wil een zwarte. Allemaal rooie katten. Dat is meteen energiektie. Ja, die is meteen wel, hallo, hier ben ik. Oh, die is niet rood. Jawel. Nee. Wat voor kleur hebben we dan? Zwart met wit en oranje. Ik vind mijn lapjeskat het leukst. Sorry hoor, winkel, ik wil niet discrimineren. Maar... Dan moet je dadelijk zien als ze droog zijn. Ja, dan zien ze er beter uit, ja. Oh, en dat is
Dat is geen rode. Niet helemaal. Nee. Niet, nou, donkerrood, heel donkerrood. Nou, nog eentje hoor, Pinkel, kom op. Eens kijken, of, hè, er zit ook nog een hele... Ja, toen maar, de moederkoek weer erachteraan te tetteren. Het is toch geen god? Echt een mooie naam. Astrape is dat wel mooi. Priapus. Priapus, dat is de god van vruchtbaarheid. Een god met een hele grote penis is dat. Ook een Griekse god. Damian. Damiano. Nee. Ik kan hem ook slijpneer noemen. Maar dat is eigenlijk de naam van een paard. Een paard met 8 benen had hij. Paard met 8 benen. Wie op het eraf? Nee, meer een heksen, meer een, nee, dat is geen heksennaam, maar meer een naam van een seksclub. Ik ga hem even googelen. Nee, man. Ja, man. Dat was een koningin, man, bij Griekenland, man. Ja, maar dat doet mij denken aan een seksclub, bedoel ik, schat. Dat bedoel ik. Die horen me toch niet. Inutep. Wat zei je daar? Inutep. Ja, dat is best wel een grappige naam, inderdaad. Dan ga ik even verder kijken. Weet je wel van is? Ja, van een Egyptische god. Ja. Koning. Ik weet dat. Farao. Farao naam. Of Lilith. Ja, maar goed. Er gebeuren hele rare dingen met die kat. Ik heb een keer een rat Lilith genoemd. God, wat heb ik daar wat mee meegemaakt? Oké. Okay. Of op Kimberly Lake, of weet ik wat. Of Egyptian gods and goddesses. Ancient Egypt. Amut. Anput, Anubis, Anuket, Apophis, Aten, Babi, Bast, Bes, Gengenwer, Api, Ator, Heket, Horus, Isis, Kebeget, Kebeget, Kepri, is the god of scarab beetles, Kmun, Konsu, Maat, Kafdet, the god of justice. Mafdet. Is dat niet een leuke naam? Mafdet. De god van justitie. Mekit. Nefitis. Nekbet. Nut. Osiris. Ptah. Sekhmet. Sekhmet is ook een mooie naam. Sekhmet. The goddess of lions and fire. Sekhmet. Oh, dat is ook een mooie naam voor mijn schatje. Sobek, the god of crocodiles and alligators. Tabaret, the god of the hippopotamus. Tot. Wadjet, the goddess of protection. Hoe vind je die? Hoe? Wadjet, the goddess of protection. Je moet gewoon een naam pakken wat jij leuk vindt. Klaar. Nou, hij moet een hele belangrijke naam hebben, want het is een hele mooie kat. Dat past er al. Ja. Echt waar, van een leukere staart, ja. Met kleine ratjes. Imhotep staat erbij. Imhotep. Dat is eigenlijk best een mooie naam. Imhotep was die architect, physician, scribe en grand vizier of the dynasty of Pharaoh. It was Imhotep who conceived